je merkt wel dat je gewoon een onderdeel bent gewoon van de tak. En dat je ook juist, doordat het een groot bedrijf is, heel veel mogelijkheden hebt. Wist je dat Royal ESC een eigen leerschool heeft? Ik ben Lieke en vandaag ga ik in gesprek met oud-leerlingen om te vragen naar hun ervaringen en wat ze na hun opleiding hier zijn gaan doen. Wat is jullie beste herinnering aan de leerschool? De beste herinnering is maar toch wel dat je een hoop geleerd krijgt in een hele korte tijd. En eigenlijk ja, met weinig verwachtingen binnenkomen en toch duidelijke richting eruit krijgen. En toch ook door interne stages in het bedrijf leer je gewoon veel aspecten kennen. En ja, kan je eigenlijk gewoon je beslissingen nemen na de hand nog welke richting je echt op wil. Ja, en de vrijheid vond ik ook leuk. En dat was gewoon een vrijheid die je gewoon op een gegeven moment wist je dingen. En kon je ook zelf je eigen draai daar geven. Dus vooral met bijvoorbeeld metaalbewerken. Als je dan voldoende ver liep met je opdrachten. Je had daarna iets wat je zelf wou maken of iemand anders vroeg wat. Dan kon je dat heel leuk invullen. Want het was eigenlijk gewoon met een eigen opdracht. Kon je dan zeg maar je kennis daarin gebruiken. Dus daarom ontwikkelde je ook weer beter. Zeg maar. Dus. Wat weet je nog van je opleiding? Als kleine jongen eigenlijk, 15, 16 jaar. Dat je gelijk in de productie mee mag draaien. Dus ja, je komt als kleine jongen kom je in een grote hal. Grote machines. Voor het eerst op een heftruck rijden. De eerste keer een bovenloopkraan besturen. Dat is eigenlijk, ja, dat is wel stoer om te doen eigenlijk. En dat ga je thuis dan ook allemaal vertellen. Ik had aan het begin echt een vooroordeel dat ik bang was voor grote bedrijven, grote organisaties. Dat het bekende verhaal is van je bent een nummer en je doet er niet aan toe, je bent vervangbaar. Maar je merkt wel dat je gewoon een onderdeel bent gewoon van de tak. En dat je ook juist, doordat het een groot bedrijf is, heel veel mogelijkheden hebt. Als je gewoon goed je best doet en eigenlijk je motivatie laat zien, dan biedt ESC genoeg mogelijkheden. Hey, ik ben nu door kunnen groeien tot meewerkend voorman. En dat is op zich op mijn leeftijd nog een flinke uitdaging, maar wel heel leuk om te doen. Maar als je aangeeft dat je ook verder wil en door wil leren, dan ja, biedt ESC die mogelijkheden. Die geeft jou uitdagingen, zowel op opleidingsniveau, ik ben nou bezig met mijn HBO, zoals in je dagelijkse werk. En dat is gewoon heel leuk. En dat is gewoon op die manier blijf je ook gemotiveerd om elke dag weer een stapje verder te doen, extra je best te doen. Wat van te maken. Als je kijkt naar de toekomst, je bent hier begonnen als leerling, waar zou je graag naartoe willen? Mezelf omhoog werken, dus meer praktijkervaring opdoen, buitenlandwerk. Naar het buitenland? Ja. En waar wil je dan heen? Ja, als het maar gewoon warm en zonnig is, dan vind ik het goed. Dat klinkt inderdaad best goed. Ja, inderdaad. Denk je na het zien van deze vlog, daar moet ik werken? Kom dan snel kennis maken. Kijk voor meer informatie op deze website.